Ja, kan je nog? Ja. Ik ben Peter Giolet, ik kom uit Leeuwarden. Ik ben in Leeuwarden geboren. Ik ben 33. Ik ben aan het afstuderen in de muziek momenteel en dat doe ik als drag queen. Dus een zangeres eigenlijk als het ware. Ik ben onderwijs naar Peter. Dat is een jongen die ik vond in mijn ziektocht naar een drag queen in Friesland. En als je hem je overregen waarom gaan ze dan joens? Peter gaat van joen op stap. Dus wij moeten mij. Hallo. Hi. Hi. Ik ben Wiesje. Peter, Nou, kom binnen. hallo. Hallo. Nou, kijk eens. Yes. Oh ja. Lekker. Hey, hoe ben je eigenlijk in de dragwereld terechtgekomen? Nou, dat heb ik, ja, het is eigenlijk een hele bewuste keuze geweest. Samen met een goede vriend van mij. Ja, die heeft me daar echt een beetje ingedragd. Grappig dat het woord ook echt meeslepen betekent in het Engels. Want dat was het ook wel een beetje, op sleeptouw. Ja, die heeft gewoon heel veel lef en heel veel scheid aan alles. Die heeft ook een beetje een punk attitude bijna. En dat is voor mij, ja, ik heb wel iemand nodig die een beetje mij uit de tent kan lokken ook op dat gebied. Ben je eigenlijk een beetje verlegen ergens? Ja, en daarom is het zo leuk. Tenminste, de lol kwam van mij extra om de hoek kijken toen ik dacht van... Oh, maar dit alter ego, die durft dat allemaal wel. Hey, nou zie ik daar in mijn ooghoek de hele tijd van alles glinsteren en het is een heel bont hoekje. Ja. Is dat je kleding? Ja, eigenlijk hangt gewoon alles door elkaar. En achterin een beetje discreet heb ik inderdaad wat items hangen. Kunnen we eens kijken? Ja. Ja, is goed. Kan ik meteen laten zien wat ik vanavond heb uitgekozen. Dit is het pak. Een soort NASA-ondergoed, denk ik, Ja. geweest. Vacuüm verpakt. Alles, ja. Wauw, mag ik hem eens... Ja. Oh ja, dit is inderdaad een lekkere stevige stof. Ja. Maar is dit niet gewoon voor onder een skipak of zo? Stiekem? Ja, maar als je, Ik weet het niet. als je hier een leuke pruik bij doet en hakken, dan ben je een heel spannend Ja. tv-karakter of alter ego. Dat Ja. geeft een soort van Superwoman-achtige vibe. De deurbel. Nou ja, dit is een zelfgemaakt dingetje. Anders doe jij even open, dan Ja. kijk ik hier wel even. Kijk maar even. Wauw. Zo. Hallo, Hi. oh wauw. Hi. Hij heeft zijn make-up al Wiesje. gedaan. Hi. Alessandra, is it right? Yeah. Wow, I didn't expect this full on. Yeah. I need to be prepared first. Ja. Before leaving home, because I really need to do it with time. You know? Ja. Isn't it scary to walk on the street with a full face? No, at all. No, I mean, I do my thing, and I don't care if people turns like, wow, look at this. I don't care. He's naked. Oh. Oh. Your makeup is terrible. Ja, dit is Frank, begrijp ik. Hallo, ik ben Wiesje. Jij was al bezig. Goed bezig. En hij moet ook opschieten, want Ja. moet 12 zijn. Ja, But I love you anyway. En heb je wel, als je zo op stap gaat, dat je dan veel mannelijke aandacht hebt? Ja, wel meer dan normaal in ieder geval. Maar dat is natuurlijk ook omdat je dan toch wel wat op een vrouw lijkt. En het is ook een beetje het moment van het tijdstip of zo, dat mensen dan een beetje jolig worden en ja, toch eens willen voelen of toch eens willen kijken of een beetje een knipoogje of zo. Dat is wel grappig. Maar zijn het dan mannen die op mannen vallen? Of zijn dat
Dat weet ik niet. Ja, Zijn er dronken het kunnen boeren? hele dronken, verwarde mensen zijn, inderdaad. En ja, je hebt zoveel variaties ook in de biseksualiteit. Het is voor henzelf denk ik nog verwarrender dan voor mij. Iedereen die bij mij onder mijn kleding graait, ja, die kan ergens geld in proppen. Maar gebeurt het zoveel dan? Dat ze onder je kleding graaien? En ze willen het weten. Zit er plakband? Of hoe heb je het gedaan? Of, Maar, en zit daar dan plakband? tucking. Ja. The secret of tucking. Google. Ja. Ja. Het wegwerken van de man is een kunst op zich. Is het veel werk? Nee. Oh. 3 plakbandjes en een kerf. Ja. Heb je nou een speciale tucking tape of wat doe jij toch mee dan? Duct tape? Echt waar? Ja. Doet dat niet zeer als je dat er weer afhaalt? Nee. Ik ben alweer een week glad aan. Dat Het werkt als huis. Our makeup is terrible, but I love you anyway. En hoe reageert jouw omgeving hierop als jij full-on drag bent, zeg maar? Wel positief eigenlijk, ja. Omdat ze ook wel weten dat het gewoon ja, entertainment iets is. En niet inderdaad waar we het net over hadden met die crossdressing, wat dan een beetje fetishachtig is. Ja, niet dat het erg is. Maar dat wordt wel anders ontvangen. Vind je het lastig dat ik je zo vragen stel? Dit is echt het allermoeilijkste wat ik ooit heb gedaan. Ik probeer mijn make-up niet te verneuken. Ik laat je wel even. You think you've got it, oh, you think you've got it, but got it, just don't get it, 'cause there's nothing at all. We get together, oh, we get together, but separate's always better when there's feelings involved. I know where it is. Love the exception. So why yo, are we so in denial when we know Ik it's vind het gewoon spannend voor jullie. Ja. Elderly people first. Hoe was dat? Ja, dat was leuk. Ja? Op een gegeven moment merk ik wel dat de mensen op gaan reageren. Want je hebt nu ongeveer een kwartiertje gedanst, denk ik. Ja, het is altijd korter dan ik hoop vol te kunnen houden. Maar je moet nu even zitten. Of, Ja, even een beetje opdrogen, want anders wordt je make-up heel erg smelterig. Op een gegeven moment krijg je het dan niet meer goed, dus je moet dat even een beetje bijhouden. hoe vond je dat de mensen op je reageerden? Ja, het publiek moest sowieso nog een beetje opgewarmd worden, maar ja, dat is natuurlijk dan ook wel een heel leuk moment voor ons om dat een beetje te doen. En ja, hier is ook de functie dat je inderdaad het publiek weer enthousiast krijgt. Ja. Ja, en dat is gewoon heel tof. Dat Ja. is altijd, Ja, ik vond het echt te gek om te zien. Dus, maar inmiddels, ik ben echt kapot. Ja. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar Nou, dan gaan wij er vandoor. Bedankt. ja, te gek. Dat was gezellig. Wij gaan nog even door. We ja, beginnen net. We're just starting. Queen of the fire, oh, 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 the burning feels so right. You take a leap into the deep. Jij zit hier nu als Peter, maar je maakt de muziek voor Trixie. Ja. Zou je hier dan niet als Trixie moeten staan? Ja, het is inderdaad. Ik heb het deze week nog over gehad met 2 mensen. En toen zei ik inderdaad van... ja, ik of wij maken inderdaad eigenlijk hele andere muziek dan ik voor mezelf zou maken. Ja? Ja.
Dat is eigenlijk heel gek, omdat dan voor Trixie hele andere regels blijkbaar gelden qua smaak. Op een gegeven moment wilde Trixie haar eigen hits live zingen in plaats van playbacken. Ja. Ik voelde hem een soort van goudvis, of ik voelde hem als een kleine zeemermin zonder stem. Ja. Dat is het. Wauw. Zo van, ik heb geen stem meer. Ik heb wel benen, maar ik heb geen... Ik deed de dansjes en ik playbackte de nummers van andere artiesten. En toen dacht ik, ik mis... het enige wat Trixie nu nog mist, is haar eigen stem. Oh, the burning feels so right. Wat vind je er eigenlijk van dat Peter drag is? Goed, leuk. Hij heeft eindelijk zijn ding gevonden en iets wat van hem is. Denk je dat er mensen zijn die hun naam hier niet aan zouden willen verbinden? Ja, dat is al vast, weet je wel. Maar ja, ik ben niet zo. Ik reken mensen gewoon af, persoon wie ze zijn en hoe ze mij behandelen. En als je mij kut behandelt, dan vind ik jou een lul. En als je me aardig behandelt, dan vind ik je een toffe peer. Het is heel makkelijk en dan maakt het niet uit of ben je een homofiele negroïde dwerg met een klompvoet, weet je wel. Het maakt echt niet uit. Het maakt niet uit. Als je tof bent, ben je tof. You take a leap into the deep. Ik hoor jou echt over twee personen praten. Je hebt Peter Ja. en je hebt Trixie. En als je over Trixie praat, dan heb je het niet over jezelf. Maar dan heb je het echt over een andere persoon waarin je heel veel kwijt kunt. En dan denk ik, stel nou dat het nooit Dat meer mag. Gedeelte over is. Ja, ik heb het mezelf ook wel afgevraagd volgens mij. Dat weet ik bijna wel zeker. Maar wat moet je dan? Nou, dan moet je daar inderdaad het zelfvertrouwen uitputten. Je moet het dan weer gebruiken als springplank naar de inspiratie om toch die passie voor de muziek, voor het muziek maken echt weer op te zoeken. Zou je dan zelf willen optreden als Peter? Ja. Dat is ook sinds kort dat ik me daar weer prettig bij voel. Bij dat idee. Nog een keer zelf? Ja, maar we gaan even door tot we denken van, dit is hem. Oké. 1, 2, 3, 4. Queen of the fire, oh. Ik ben momenteel in Neushoorn, of backstage in elk geval, want Peter had Hewitt zijn eigen afstudeershow. En hij is hier ergens in Kleerlandmeidje en we zullen hem eens even opziekje. Oh, wie zal dat zijn? Hallo! Hey, kom binnen. Ik heb het gevonden. Wauw! Je ziet er alweer helemaal uit. Ja. Geïnspireerd door de Kardashians toch ook weer wel. Ja, want ik zie hier ook iets gaande. Ja, zit gelukkig nu onder een pantytje. En er komt zo nog een pruik overheen. En dan is het een beetje weer een verrassingselement van de show. Maar wat is dit dan? Of wil je dat nu nog niet vertellen? Jawel. Zal ik het laten zien? Ja? Want ik weet dat de laatste keer dat wij elkaar zagen was jouw haar niet zo lang. Nee, Dus het is nu echt lang. ik weet niet wat je geheim is, maar dat voor mij groeit niet zo snel. Kijk. Oh, wauw, ja. Kijk, omdat ik ook een beetje rap in deze act. Vond ik deze look al heel tof of zo. Ja. Een beetje dat gevoel van in de boxers heen Latina staan. of... Ja, ook wel inderdaad. Ja. This is my hair. Je haalt alles uit de kast, zowel uiterlijk als innerlijk, qua stem en qua ideeën. Om een totaalbeeld neer te zetten van wie ik nu ben. Het zijn van die landmarks in het leven, van dood, geboorte, huwelijk, afstuderen. Rijbewijs hoort er ook een beetje bij. Nou, het voelt als een van dat soort, dat heeft ook te maken natuurlijk met afstuderen in een nieuwe fase. Ja. Een beetje ook de lancering van een eventuele carrière. Dus het is allemaal heel erg, het moment van wanneer, of je dromen een soort werkelijkheid zullen worden de komende maanden of jaren of niet, weet je wel. Goedenavond. Peter vroeg mij om hem te introduceren vanavond. Hier is Trixie IJsing. Miss Icingfall, gonna search ya, frisk ya, and grind upon ya. I ain't acting like a bitch, you're like a prima donna. Cause I'm the game face police, so you might need a lawyer. I got my game face
Ik heb kippenvel. Ja, echt waar. Zo mooi. Ja. Hij doet het toch super cool. Echt waar. Je hebt ook een beetje natte ogen. Dank, dank, dank. Even bijkomen. Tot zometeen gaan we even met jullie dansen, ja? Want dit was voor het eerst dat je hem ook zo vol... Dit was echt, ik heb hem nog nooit zo goed gezien zoals Nee, nu. hè? Het is echt super goed. Ja. Echt. En wat raakt je zo hieraan? De trots, ja. En het is een bijzonder figuur. Ja. Wat ik al zei, ik was op zoek naar bijzondere figuren in Friesland. Nou ja, dat is wel gelukt. Dat is deze, hè? Want, Een echte, hè? Ja, dat heb je wel goed gedaan. Ja, dankjewel. Dat heb je goed gemaakt. Dankjewel, helemaal blij. We gaan hem nog even opzoeken. Oké, is goed. Dank je. Mijn piemel hangt dus los in mijn panty. Oh. Ik sta er echt zo. Dan zie ik het niet hoor. Nee, nou, dan ben ik zit Nou, dat is gevangen in de natuurlijk panties. dat je- 3 panties. Is dat iets, zat dat altijd al zo? Of? Nee, normaal trek ik het omhoog, doe mijn naad En en nu dan zit hij tijdens- strak. Toen ging ik één keer plassen, natuurlijk, even snel. Ah. Nu voel ik hem echt zo. Oké. As a bed on a platter. Hey, hoe ging het net? Ja, nou, om zo professioneel te zijn, het zorgt wel inderdaad voor heel veel precisie. Je zweet ook als een otter. Ja, dat gebeurt helaas altijd. Dus ik was blij dat ik de pruik af kon doen als onderdeel van Ja. Witte en zwarte schoenen. Wit en zwart. Waarom niet? Stel dat er nou jongens zitten te kijken en die denken, weet je, eigenlijk zou ik ook zoiets willen doen. Ja. Zo zijn. Wat heb je voor advies? Je moet Voor de Friese jongens die dit ook willen. Altijd laten. Nou, er zijn toch vast wel een paar. Dus ja, je moet ergens beginnen. Vind je rolmodellen, vind je inspiratie. Combineer je talenten ook vooral met je alter ego, of het nou drag is of als panda. Kijk, een panda gedraagt zich zus en zo en een drag misschien zo en zo. Dat mag je allemaal zelf bepalen. Dus ja, als je daar gevoel voor hebt en je vindt het leuk, als ik open ben daarin, dan komen er misschien onzekerder mensen of jongere mensen die ermee willen beginnen. Die hebben een houvast aan iemand als mij. En is dit nou de rest van je leven? Dat durf ik niet te zeggen, want ik ben zo veranderlijk als het weer. Ik ben het Nederlands weer. Oké. De ene moment regen en de andere moment heb je een hittegolf. Oké. Dus dat durf ik nooit te beloven. Dankjewel. Ja. Succes. Graag gedaan en bedankt. Ja. Doei! Sa, dat wie het dan? Mijn tiet mij Peter of Trixie. Ja, Pietje van beide. Ik vond het te gek. Ik hier net toch dat ik zoveel leren zo echt van hem. Want wat ik wel echt leerd haar is dat wie die zelfs bluwen en die zelfs wijzen toch wel uiteindelijk het beste is voor die. En dat past er dus ook aan. Hoi! Ja, huilen van geluk, van vreugde, maar ook van ja, het afsluiten van waar je het hele jaar mee bezig bent geweest.